My love. Jawel mensen, goedemorgen. Het is vrijdagochtend 9 uur. En we hebben een toernooi in Berlijn, dus we gaan zo weg. We wachten op de bus. Kijk, iedereen staat klaar. Hoe is het, boys? Goed, met jou? Brilletje, Bram. Hoe is Timmy? Oké. Ja? Wakker? Nee, dat dacht ik al wel. Kijk, alle koppen staan klaar. Hoe is het? Rustig. Ja? Oké, dan jongen. Ik word niet echt. Kijk, we gaan vloggen. Ja, wij gaan vloggen vandaag. Goed, ik moet even de ballen en alles pakken. Wie gaat mij helpen? Luca, jij gaat mee. Wacht even. Nee. Praat straks maar even verder, jongen. Kijk, Luca is gelijk de Sjaak, of niet, Luc? Ja, altijd. Hij moet mij gelijk helpen met even spullen pakken. Heb je er zin in? Ja, tuurlijk. Huh? Tuurlijk. Even een paar dagen in Berlijn? Ja, geen gekke dingen doen, hè? Nee, joh. Hey, ik hou je in de gaten, ja, Luc. Komt goed. Okay, ik zeg eerlijk, kijk 9 uur 's ochtends wie hier is. Kijk eens niet. Jeffa, fuck on, man. Hoe is het? Wacht. Manager. Ik ben eens een goede manager. Kom, wij gaan van Furka regelen bij Jeffrey. Ja, waarom niet? Wij gaan bij Furka regelen. Meneer Jeffrey. Kijk, dit is Jeffrey, de visser, trainer van FC Twente onder... 14. Onder 14. Helemaal goed, jongen. Alles hoe is Jeff? Alles goed? Goed, man. Ja? Goed, ja. Ja, je komt bij ons in de vlog, jongen. Ja, leuk. Hey, ken jij Isa wel? Isa? Isa nee, wel? Nee. Ben je bekend? Natuurlijk wel. Ja, echt? Waarvan? Kijk, vraag me hoe. Ja. Vertel even dan. Drie woordje, vergeet niet, hè. Drie woordje, belangrijk. Ja? De jeuk allemaal is. Gezond eten. Ja. Tijd slaap, tijd wakker. Ja. Okay. Maar nog twee woordje. Ja. Oost-west, thuis-west. Hey, train ze maar, Jeff. Rustig aan. Kijk, Isabe die... heel goed Isabe, hè. Je moet trainen van FC Twente, dat wel even duidelijk maken dat je tegen de jongens zegt, hè? Tuurlijk wel. Okay, drie woordjes, altijd belangrijk is wereld en sporten. Ja, hè? Maakt niet uit. Lichamelijk, slaaptijd, werktijd, thuis. Ja, heel belangrijk. Kom maar, we gaan spullen pakken. Kom. Goed. Waar is Luca dan? Luca! Wel, kijk ze zitten. Oh, komt-ie weer. Ach, niet zeuren, jongen. Zo van die tas. Kijk. Ja, die tas moet je gewoon weghalen. Nee, oh jawel, Remco. Ja. Hoe staan? Goed. Heb je er zin in? Ja. Mooi. Hallo Mika. Hallo. Kijk dit dan jongens. Hebben jullie goed voor elkaar of niet? Hey. Damien. Lekker hoor. Abonneer op voetbalvlogs als je dat nog niet had gedaan. Hij gaat haar in elkaar. Waar een contributie waren. Andere boys, wat een strijders. Zeg even wat tegen strijders in de bus. Die strijders, ja, wat moet je zeggen? Zijn allemaal maffiërs, hè? Allemaal, ja. Vooral die achterin zitten, hè? Ja, sowieso. Alle... Gaan we vanavond nog de stad in of niet? Hey boys, die vandaag 5 chicks regelt, krijgt van mij. Wat krijgen ze? 5 chicks is een patatje mayo en een cola. Ja jongen, hier mee. Bijna 500. 500 toch? Bijna. Ja, ga lekker hè? Maakt die misschien niet met harder. Finesse! Zing nou Remco! Waarom ben je die harde? Ja, hij wil niet, maar. Ja, je moet toch even zeggen, het is wiskopjes, man. En wat zijn dat? 5 chicks, wat? 5 chicks, patatje mayo en een cola. Ja, ik heb 5 chicks. Wat wil je dan? 5 chicks. Kijk, dat is goed. Ik moet je geld. Fucking boys! Oh ja, die stond erop. Jawel. Jawel. Jawel, kijk. Heel rustig. Jawel, we zijn ongeveer 3 uur onderweg. Ze beginnen zich een beetje te vervelen. Dan krijg je dit soort dingen. Hij verveelt zich, hè, Luca? Hij verveelt zich, hè? Felix, laat toe, je weet wel. Maar de herrie, niet maar voor. Wie? Donny Pak Pak! Donny Pak Pak! Donny Pak Pak! Pas begonnen met die vijf! Harder dan een harde schijf! Dit is voor de trainer! Ik heb juice! Ik heb juice! Ik heb juice! Wat heb je? Ik heb juice. Damien,
Wat heb je? Juice. Wat heb je? Juice. Normaal praat ik niet veel. Nee, meestal ben ik stil. Ik weet niet wat ik wil zijn. Kan ik even je leven zijn? De afstand mensen heb je te schapen. Je kan pas bij je. Ik weet niet of ik van je af kan blijven. Damien, de hele tijd met de microfoon in de hand. Of niet, Roy? Ja, zeker. Ik is helemaal los. Hij is gewoon helemaal... Damien is normaal een van de rustigste jongens. Die is helemaal... Ja, wel mensen, we zijn aangekomen in Berlijn. Echt een 5-sterren hotel dit. Kijk, de ouders lachen al. Jawel, jawel. We zitten gewoon in een hostel. Met 8 bedden. Nou, lekker is dat. De boys die zijn natuurlijk al pleiten. Ik ben niet zeker, maar ik heb een bier tegen zijn neus. Jawel mensen, zaterdagochtend in Berlijn nog steeds. Het is 10 uur 's ochtends. En ja, we hebben straks een toernooi tegen een ploeg uit Tsjechië, een ploeg uit Denemarken, een ploeg uit België. Ja, de jongens hebben het best laat gemaakt vannacht, dus ik ben benieuwd hoe fit ze straks zijn. En ja, ik zit even met 2 ouders nog. Goedemorgen. Even lekker ontbeten, koffie gedronken. Ja, nu wachten we even tot de busje verder is en dan gaan we straks richting het, toernooi waar het gehouden wordt. Inmiddels zijn we aangekomen. Op bij, hoe heet het hier bij Berlin Sportforum, ja, hè? Ergens en, in die, bij de Ossies. Goed, ze hebben hier nog wel een redelijk stadionnetje hier. En ja, er doen 60 clubs mee uit heel Europa. Wij gaan ons nu even aanmelden dat wij er zijn. En om 12:30 is straks de opening. En wij spelen de eerste wedstrijd om 2:00 tegen... Nou, ik weet niet, is tegen een van de 3 elftallen. Ja, Berlin. Berlin gaan we als eerste. Tegen Berlin, ja. Nou, tegen de thuisploeg dus. En ja... We zijn nu even aan het zoeken welke kleedkamer we moeten zijn. Het is een leuk sfeertje hier. Veel teams die zijn al aan het voetballen. Het toernooi is al vanaf vanochtend 10:00 bezig. Nou, ik ben blij dat wij niet zo vroeg op hoeven te staan. Want die jongens hebben het gisteren best laat gemaakt. En ja, ik hoop dat ze gewoon straks lekker voetballen en plezier hebben. Moeluka. Ja? Okay. Deze jongens pas 5 uur gaan slapen, maar hij ziet er fit uit, hè? Tuurlijk. Kijk dan. Je ziet er fit uit, hoor. Hè? Timmy ook, kijk dan. Stap jongens, auto. 5:30. Jongens, even spullen. Kijk. Een dikke BMW. Wat zeg je, mijn jongen? Een dikke BMW. Donnie, kijk, Donnie heeft de hele week eens, op werkweek geweest met school, hè? Ja. Waar ben je geweest dan? Ardes. Was leuk? Donnie is echt strijder. Die was vrijdag met school terug en gelijk door naar Berlijn gereden met z'n ouders, hè? Lekker jongen, wat is er? Ben je moe? Nee, hooikwas. Hooikwas, waarvan? Ja, ik heb ook hooikwas. Hoe gaat het met Jona? Fit. Ik geloof ik helemaal wat is erbij, hoor. Ik zeg eerlijk, boah, die vloog gisteren. Opgeven? Nee, het zijn geen tricks. Oh. Ja, wel, en inmiddels zijn we aangekomen op het sportcomplex in Berlin. Sportforum heet het hier. Het is best gezellig, druk, leuk sfeertje. Veel elftallen die zijn er al. Ik heb mijn. Mijn kaart al zogenaamd gekregen, jawel. De jongens zijn even een balletje aan het trappen tot we gaan omkleden. Dat gaan we nu doen. Want om 12:30 is de openingsceremonie. Ja, zo noemen ze dat. Dus we gaan beginnen. Ja, vraag je af wat die jongens gaan doen. Jongens, we gaan ons omkleden. Jawel, en ik ben weer uit de kleedkamer. Nou, ik heb even met de jongens gepraat. Het is natuurlijk fijn dat ze een leuk weekend hebben, dat ze zich vermaken. Gisteren vooral, ze hebben het best laat gemaakt. Maar goed, wel even duidelijk gemaakt dat ze vandaag gewoon vol tegenaan moeten. De elftallen komen uit Tsjechië, België, Polen en Duitsland natuurlijk zelf. En ja, ik ben nu even een paar wedstrijdjes aan het kijken. De jongens zijn zich aan het omkleden. Om even te zien wat het niveau is van de elftallen wat er aan meedoen. Want ik heb echt geen flauw idee eigenlijk. Dus ik ben nu even aan het kijken en ik zie ja, dat de elftallen hier veel lange ballen gebruiken. Veel fysiek allemaal. Een beetje Duits voetbal zeg maar. Maar goed, het, ik denk dat wij redelijk mee moeten kunnen straks. Ik hou jullie op de hoogte. Tjo! En onze jongens zijn klaar. Aangekleed en al. Kijk ze allemaal netjes. Kijk, trainingspakjes aan. Jawel, jawel, kijk ze zitten. Kijk, een hele groep hier. Kijk ze zitten. Om 12:30 is de openingsceremonie. Volgens mij gebeurt dat hier. Daar is het wachten op. Ja, mooi ding of niet? En de
ceremonie is begonnen, een beetje chaos, maar goed, we staan. Kijk, vlag van Sportclub, Nederlandse vlag. En daar komt nog de hele meute aanlopen. Wat een elftal ermee. De wedstrijd gaat beginnen. Goed aan blijven, blijven, goed aan blijven. Ik ben te sterk. Links af, goeie bal. Twee door, twee door. Wat weer niet, man. Jongen, jongen, ramt gewoon die bal gewoon weer weg, hè. Yes. Weer de bal. Goed, goed, goed. Juist. Naar binnen, naar binnen. Naar binnen, snijden, snijden. Verhoek. En. Hey. Super cool. Zag weer. Vooruit dan, vooruit dan. Kom maar Martijn, kom maar Martijn. Goedemorgen, het is inmiddels alweer zondag. Gisteren hebben wij de eerste wedstrijd gelijk gespeeld tegen de Duitsers. Tweede wedstrijd verloren tegen de Tsjechen. En de derde wedstrijd gewonnen tegen de Denen. Nou, we zijn door naar de finale rondes. Vandaag spelen we toevallig tegen een elftal uit Nederland, Diepenveen. Die spelen zelf eerste klasse. De wedstrijd gaat nu beginnen. Het is koud, het regent. Maar goed, dat maakt niet uit. En de jongens zijn weer laat naar bed gegaan. Ze zijn ook niet allemaal fit. Komt goed. Kom goed, hè. Kijk, Donnie. Hoe is Donnie? Goed. Heel goed. Tjoe. Ah, jammer, hè. Dribbelen, dribbelen. Heel leuk. Je valt daar. Jammer. Oh, als ik langs. Twee jongens zijn geblesseerd geraakt met 1-0 verloren. Ik ben best chagrijnig. En ja, helaas ligt Quentin hier. En Rick is net ook al naar het ziekenhuis gebracht. Ik heb niet gewerkt, ik heb niet gereisd, nooit zijn gereden. Dat is morgens vooral helemaal niet. Ik weet niet, bro. Een beetje ruzie met Sean. Ja, een klein beetje. Maar goed, wel na een jaar, hè. Ray en Damien hebben fans. Kijk, al die knapen. Wie geht's? Goed, hoe ga je? Goed. Jawel, mag in Berlijn. We zijn er krijgen een opleiding. We rijden nu richting Unter der Linden. En eindje verderop is de Dom. Nou, we hebben het niet uit koud. Het is helemaal volledig gerestaureerd. Al een indrukwekkend gebouw, maar we zien we straks wel. Ja, boeit ze niet. Heel eerlijk, die gebouwen boeit die knapen echt niet. Nee, wel, ik vind dat mooi, man. Niet liegen, jij liegt. Ik ben zo moe. Is normaal. Ik kan hier namelijk de bus laten staan. Dat is wel fijn. Niks van mij. En ik weet, eindje verder is het Oostbahnhof. Yeah. Daar hebben ze wel een McDonald's. McDonald's! Dus, McDonald's, we hebben net nog geen. Klein stukje. Ik zal nog even verslag doen van de wedstrijd. De eerste wedstrijd vanochtend 1-0 verloren. De tweede gelijk gespeeld. Nee, daardoor zijn we niet door naar de finale gegaan. We zijn als vierde geëindigd, dacht ik, zo in het toernooi. En ja, het was leuk. Die boys hebben nog naar de zin. We hebben nog één nachtje. Ja, we zijn vandaag een beetje Berlijn aan het rondrijden. En ja, ze vermaken zich. Dat is in ieder geval mooi om te zien. En ik zeg tot later. Ciao. Dat was niet de oude slaap ook al.
Ik ben wakker gebleven omdat de nacht, het zijn twee nachtwachters hier. Die zijn echt lastig. Die lopen echt om de kleinste, domste dingen met de knaap te zeuren. Goed, ondertussen is het 5 uur, dus ik hou ze een beetje rustig. Ik probeer ze rustig te krijgen. Maar ik ben zo moe, dat is gewoon niet normaal. En dan heb je nog een paar Rotterdammers op de gang lopen. Ah, die zijn ook lastig te rennen. Ik ben gewoon echt een babysitter. Ik ben gewoon een babysitter eigenlijk vandaag. Het is gewoon fijn. Je doet nog PH, boys, hè? Oh ja, en jongens uit Almelo zijn er ook van PH. En zo naar Sven. Echt, wat helemaal gek. En er zijn knapen uit Almelo, PH. Die zijn ook echt, die zijn wel grappig, maar ook s'nachts nog lopen uit Rotterdam. Ah, wat helemaal gek, joh. Kijk, hele gang hier komt er nog eentje weer aan. Hier normaal. Fuck off. Fuck off. Kijk dan, zelfs Remco is nog wakker. Oké, voor de duidelijkheid, we zijn 50 geworden met het toernooi. Kampioen. Oh, ja. Maar volgens Mart en Quinten zijn we... En Tony. Nummer 1, gewoon kampioen. Ze hebben gewoon een medaille om. Het is 5 uur 's nachts ochtend. Jawel, en inmiddels zitten we weer in de bus. We gaan terug naar Enschede. We hebben een leuk weekend gehad. Je zag net dat we de muziek keihard aan hebben gedaan, want die jongens zijn echt kapot. Die liggen achter en de helft ligt al te slapen. En toen dachten wij van, weet je wat, nu gaan wij even hier iets aan doen. Even mooi wakker houden, zoals zij ons de afgelopen nachten wakker hebben gehouden. Maar ze zaten al meteen te zeggen, ja, muziek uit, dit, dat, dicht uit. Dus het was wel lachen. Maar ja, we gaan nu onderweg terug naar Enschede. Nee, de buschauffeur. Starbucks is ready. Ik zeg, goede reis en, wat zeggen we dan? Ciao! Ik ga ook op wat. Jongens, eerlijk is eerlijk. Luca is echt zo'n goede voetballer. Alleen hij is niet helemaal barkie, toch? Jawel. Je bent 50. Nee, 60. Maar nogmaals, zijn goal van afgelopen weekend. We gaan hem denk ik gewoon 5 keer halen. Wat een wereld, bro. Hij was niet 4 keer duur, hij was 4 keer hard. Die was gewoon echt gruwelijk. En na de goal, kijk, heb ze hakjes en assist op Riangelo. Ja. Wat hij weer doet, jongen. Jawel mensen, het is weer maandag en we zijn weer terug in Enschede. Nou, we hebben echt een leuk weekend gehad. De jongens hebben zich vermaakt, ik heb me vermaakt. Ik ga lekker snel naar bed. Wat zij gaan doen, dat weet ik allemaal niet. Kijk, ze kunnen nog geen 30 seconden stil zijn, maar dat is niet zo erg. Maar goed, we sluiten natuurlijk weer af met een... Ciao!